Good morning. Vandaag lezen we de Geschichte, dort Brug 2, Part 2, genomen uit Matthäus 5, vers 43 durch 48. Simon gruwelt zich in bed, tem naar de school gaan. Gisteren zu overs had hij zijn ouderen verteld, waarom dat ging met een van de jongens in de school. En hij had zich vergenomen, hij wordt zijn vader zijn rood aannemen. Papa had am Mut gesproken, dat hij zo bloos goudet doen oder zijn te deren. Kraken doen, wo fragt deren te aanweer. Hij wist dat wird nicht leicht zijn, aber hij wist ook dat God am helpen wird. Dat duurde ook niet lang, wat deren am Vater gehen aankwam. Hij weer nog meest niet mal op den Schulhof, als deren Vater met zijn gekreel aanvang. Aber Simon deut sich so, als wenn hij dort nicht mal erwart. Hij kon zijn beste vriend door een engstje aufseinen en ging bloß voets naar arm. Gehört begreist am Schaftig en zij fangen an Ball te spelen. Den ganzen Tijd wat hij met Gehört op speelt, kon hij hören, wo deren Spektaklen deut über arm. Aber hij kümmert sich nicht. Gehört kon dort ook meest nicht glauben. Hij wie gewarnt, dat wanneer is aanvangt met zijn gekreel, dan wordt Simon voetstal en breld am geen aan. Op middagtijd kwam deren Vater aan en proef trouble te merken voor Simon. Aber Simon stond bloß op en ging zes weer zitten. Zo ging de dag voorbij. Simon wie mutig, dat hij niet einmal wieder geworden en had niet einmal tegengestreden. Hij wist dat hij kon nog beter doen. Hij had niets Gutes gezegd oder gedaan te deren. Aber hij wie mutig, dat hij wenigstens niet had tegengestreden. Den Abend dankt hij God dat hij hem geholpen had. En hij beet dat God hem de nächsten dag wordt helpen, wat Gutes te doen voor deren. Als hij de nächsten morgens naar de school voer met zijn bicycle, wondert hij wat alles van der passieren wordt met deren. Hij weer nach het eng af van de school, als hij deren zag bezien gos zetten. Zijn bicycle leeg een engstje af en zijn schoolbeker liggen gans verkriezeld ram op eer. Simon wondert wat du geworden weer. Deren zat op eer en rubbelt zijn voet. Simon kon zijn dat deren verzocht sei niet te hielen. Hij hield bezie deren stellen vroeg, wat is geworden? Kan ik die irgendwo helpen? Deren kijkt op, aber ditmaal had hij niets kreeg te zeggen. Zijn gezicht werd ganz rood en Simon kon zijn dat hij zich schämen deed. Aber schließlich zei deren, ik geloof du erst wat aardig met mijn bicycle. Ik kan niet bereiken zum ram de Aak fahren. Ik juch hier in deze kant neer en stelpt aan. Ik geloof, ik heb mijn voet twee gebroken. Ik probeerde op te staan in huis te gaan, aber ik kon niet. Simon seine Gedanken schoften sehr bosig. Wo kann hij deren schwen halten? Met einmal fall am bij, dat deren wohnt hier ganz dichtbij. Ik wil schwen naar dien huis fahren en die mama dort sagen. Ik wil voets trezen. Meest voets wie hij trei met deren seine mama taub. Zij had am gekriegt met haar taub door hand te fahren en hij deed dat wellig. Hij helpt deren fertig nähen en los seine Beker taub. Zij stoppten den tweeden bicycle hängen en den fertig nähen en fuhren auf zum Hospital. Du kreeg deren de help wat am fehlt. Hij had wirklich zijn voet gebroken en moest meer werken met kraken gaan. Simon wie immer reut am te helpen, wann am help fehlt in de school. Een dag vroeg deren am, waarom hij am geholpen had. Hij zei, als hij Simon door had gezien aankomen met zijn bicycle, had hij zo gedacht dat hij wordt bloos voorbijfahren en am doorzetten laten. Hij had zich zeer verfiert als Simon had stilgehouden en am geholpen. Hij zei dat meerdere andere kinderen van ihrer school waren am voorbijgefahren en hadden sogar gelacht, wat am
über Arm und hat den Arm du bloß satten lassen. Keiner hat stillgehalten, um zu halten, büter Simon. Simon kijkt am freundlich an und sagt, ich hab diese lautere Zeit viel gelehrt. Komm mit mir tot ein Haus und dann wo ich die du von vertrauen. Fragen, sind du Menschen in dein Leben, wo die bodern doen? Sind sie manchmal nicht so fan zu dir? Was wirst du tun, wenn du sagst dort an, was fehlt? Wirst du anhalten oder tachlaten in ihrer Not? Dort ist leicht, unsere Freunde uitzuhalten, wann Anhalt fehlt. Wir wollten dort sie würden uns auch halten, wann uns dort fehlt. Dort ist auch gleich, Leute zu bewiesen, zu dem, was uns Leute bewiesen können. Aber wenn dort so ne ist, was uns missbrauchen wird, oder sogar so schlecht ist zu uns, dann ist dort nicht so leicht. Aber dort sind gerade die Menschen, wo der läuft, dort nötigste fehlt. Jesus läuft alle Menschen in der Welt, sogar die, die am ganz verspotten und verachten tun. Heu läuft uns als wie noch ganz deep in unsere Sinn verloren werden. Heu halb uns uit de Sinn drüht, und heu will haben dort wie andere seine Läufe bewiesen. Vielleicht haben wir andauernd der Läufe nur Jesus gewinnen. Zum Utwendig lernen, Römer 12, Vers 21. Lut jut nicht von dort Böse unja kriegen. Dort geht es, dort Böse unja zu kriegen. Dort geht es für die, die schlecht behandeln. Sei Dank sein.